aan Eurostal. Zwijgen zonder hand is meer zo paal. Wo zien die heintjes? Ik vind ze kwiet. Ze zoeken gisteren de test. Even schip me geen fles. Wo zien die heintjes? Ik vind ze kwiet. Mr. Hyde, ik zit nog tussen tegen nat. Lazarus, wo zien die heintjes? Ik vind ze kwiet. Maar heel misschien ze in het batterie. Ik was een soepjes in Korofstal. Let ze leven hangen in de zon. Oh, zie die heintjes. Ik vind ze kwiet. Ze zoeken gisteren de pers. Even zit me geen de fles. Oh, zie die heintjes. Ik vind ze kwiet. Mr. Hyde, ik zit nog tussen midden nat. Lazarus, voorzien die heintjes. Ik vind ze kwiet. Maar heel misschien ze in het batterie. Ik was een soepjes in Korofstal. Let ze even hangen in de zon. Ik was een soepjes in Korofstal. Let ze even hangen in de zon. Ja la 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 la. Ja la la la. Waar zit die heintjes? Ik is de hei, ik zit nog tussen tegen het lab. Lazarus, waar zit die heintjes? Maar heel misschien zeg ik het wat te wie. Ik was met soepjes in Korofstal. Dat is de regel. Dat ze bleven hangen